Nadat in 1968 zuidelijk Flevoland werd drooggelegd, zijn er in rap tempo steden en dorpen ontstaan. Ongeveer op de plaats waar meer dan 1000 jaar geleden al het dorp Zeewolde was gevestigd, verrees vanaf 1984 eveneens een nieuw dorp, Zeewolde. Inmiddels is er veel veranderd en Zeewolde vandaag is een dorp dat gezien mag worden. Met een bloeiende industrie en daarnaast ook veel natuur. Volop bossen, veel water, een tulpeiland en dat alles leent zich uitstekend voor recreatie. Voor inwoners en toeristen heeft Zeewolde ook prima uitgaansgelegenheden en natuurlijk de jaarlijkse activiteiten. De Nacht van Zeewolde, de Havendagen, Zeewolde bij de Pinken, Pieten on Tour en ga zo maar door. En maar al te vaak doet ook lokaal talent mee aan onze feestjes, die soms tot in Harderwijk te horen zijn. Zeewolde heeft heel veel te bieden. Sluit je ogen niet voor al dat moois, want Zeewolde moet je zien!